die juf die vond ik dat ik wel kwaad opzie. Dus zo, nou, meester Stefan is wel heel streng. Maar ja, ik ken ik heel leuk bij, want ik voetbal ik wel eenmaal soms en dan. Maar in de klas ben ik altijd wel even de boppen op. Ik ren nou stage op de vuurvlinder, dus ik zit heel veel achter in de klas te observeren wat er bij aan het doen binnen. En ik zit nou in groep 6A. Het is een energieke klas, alle jaren al een grote moele, maar wel heel liefje in elkaar, dus ze proberen ook wel te helpen en te ondersteunen in dingen. Ik ben wel gewend om echt maar iets groepjes te werken, dus dat ik dan gewoon bij in de klas neem en dan ging ik daar mooi aan het werk. Dat vind ik altijd het leukst. Ik merk dat op school ze echt wel proberen echt het Nederlands erin te houden, want ik ben er heel veel die Fries binnen, maar eigenlijk is dan ik hun Nederlands net heel goed ontwikkelen net erop. Ik wil bij een hand die zich beter kunnen uit in het Fries naar mij ta dan in het Nederlands. Dus ik vind dat dat wel met bloeien gebeuren, het Fries, maar dat met goed worden gecombineerd. Ik ben Stefan, ik kom uit Aardegeer en ik doe de opleiding onderwijsassistent.